De verdachte die het in dit huis in de gemeente Boxmeer wennen had, is in november oppakt. In 2004 zou ze haar man in Enkhuizen ombracht ha. In 2012 wie het slachtoffer de 56-jarige Tjipke van de ploeg van Frenscher. Familieleden van de ploeg liet zijn begin verliezen hier bij de politie onderbellen. Ze vertrouwden het net. Nou ja, dat heeft te maken met gedrag. Dat heeft te maken met datgene wat ze horen over dat overlijden. En daar gaan ze over nadenken, maar het is natuurlijk ook een hele stap om te zeggen van nou, het is geen zuivere koffie, zij is ervoor verantwoordelijk. Dus daar praten ze uiteindelijk ook met elkaar over. En dat doet ze besluiten om in begin 2013 uiteindelijk naar de politie te stappen. De lichaams van beide mannen waren in december en januari opgeroepen. Van de morgen op de proforma-zitting in de Louter Jochbank vertelde justitie wat het onderzoek opsmieten had. De laatste resultaten zijn dat in zijn lever 5 verschillende stoffen zijn aangetroffen die er normaal gesproken niet in thuis horen. Onder andere codeïne en morfine. Die binnen dierlijk? Nou ja, dat moet nog onderzoek naar worden gedaan. Het NFI gaat nader onderzoeken naar de concentraties, de werking van die stoffen op elkaar en of dat de dood kan verklaren. Dus dat weten we niet zeker nog. De verdachte, die het net bij de zitting aanwezig was, ontkent alles. Ze zei dat haar man problemen hier met het had en dat ze daarom stonden binnen. Justitie leeuwt dat net. Familieleden zeggen van wij weten helemaal van niks. Ook het NFI zegt bij het onderzoek van de heer Van der Ploeg van wij vinden ook fysiek geen enkel spoor van problemen met het hart. Dus wat ons betreft gaat die vlieger niet op.